gemis. Hebben we elkaar gemist. En nou ja, we kregen veel aandacht toes. We kregen veel aandacht bij de kamerui, op het werk. Maar dat is toch anders als applaus krijgen. En de man die er eigenlijk 13 jaar het meeste moeite mee heeft gehad, is de enige man die van Nederland Lotten kunt. Want toch, ja, door heeft het 13 jaar lang applausloos en anoniem over straat moeten lopen. En ik stel voor, Hulsberg, Wansen, Put, Meil, het Ven, op een rui van Polder, Kessel-Eiksen op Gul, Melderse Heel, Diesel, dat we dat teruggeven. Het grootste applaus voor het fenomeen Hans Rijver! De schutterie van Van Loo, de reuzen van het Akkerman schilder. En van haar komen we zingen op zijn Limburgs. Ja, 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 de avond hebben we de 13 jaar op te liggen. Maar ik stel voor dat we nu doen 10 en double terugpakken. Van de blauwtrap, wie is er na de raaf? Van Vols, wie is ken hem? Hier is er weer, Hans Rijvers! Ja.